Tower wint George Remer-prijs. Samenscholingsverbod ingegaan. Het is vandaag 7 augustus. Dit is het PLMA-journaal. 6 dagen lang bruiste het Venrayse Centrum. Op de laatste kermisdag vond de evaluatie plaats van het evenement. Hierbij waren onder andere de exploitanten, gemeente, brancheorganisatoren, horeca, politie en EHBO aanwezig. Wethouder Aik Busser leidde de evaluatie en blikte terug. Ja, die is prima verlopen, moet ik zeggen. Het is een prachtige kermis geweest. Lekker druk, niet te druk. Mooi weer voor de kermis. Dus ik denk dat de exploitanten een goede kermis hebben gedraaid. De horeca een goede kermis heeft gedraaid. En Venray een hele mooie kermis heeft gehad. Tijdens de eerste ronde kreeg iedereen ruim de tijd om ervaringen te delen, opmerkingen te suggereren en kritisch noot te laten horen. Eentje daarvan was de opstelling van de attracties en horeca. Ja, de indeling van de kermis is een punt wat genoemd wordt. Waar we het dan over hebben is kijken of we volgend jaar de indeling anders kunnen maken. Uiteraard zetten mensen dat in het perspectief van de ontwikkelingen op Monsieur Gommelsplein. Daar kan het een en ander veranderen dat gevolgen heeft voor de kinderkermis. Nou, betrekken we daar het Gouden Leeuwplein bij of niet? De nostalgische kermis heeft wat opmerkingen gemaakt over de opstelling. Er zijn wat suggesties gedaan om dingen te verbeteren. Dus al met al denk ik dat de eerste globale evaluatie die we hebben gehad, dat die straks, als we de grote evaluatie in oktober hebben, de officiële, dat we daar nu al wat input voor hebben. De exploitanten van de nostalgische kermis waren van mening dat het Gouden Leeuwplein niet heel erg makkelijk te vinden was voor de kermisbezoeker. Ja, dat is eigenlijk ieder jaar is dat een beetje problematisch of je die bewegwijzering goed voor elkaar krijgt. En ja, de suggestie is nu gedaan om op ieder plein in ieder geval een bord neer te zetten van ja, hier bevindt u zich nu en daar zijn nog meer kermisattracties te vinden. En we moeten ook kijken of we eventueel natuurlijk een beter looprondje kunnen realiseren naar die nostalgische kermis. Voor de 2016-editie is het brainstormblad nog helemaal blanco. Daar staan we helemaal open voor. De evaluatie in oktober zal ook uitwijzen wat we eventueel aan nieuwe ideeën gaan krijgen. Aan het einde van de bijeenkomst worden elk jaar de George Remer-prijzen uitgereikt. Dit jaar waren de winnaars de Tower en de mini-racebaan in de vermaakcategorieën en won Candy Beach de prijs als beste verkoopzaak. De attractie Jumbo kreeg een speciale oorkonde als waarderingsprijs uitgereikt. Gisteren is het samenscholingsverbod in het centrum ingegaan. Het geldt in eerste instantie voor 3 maanden. Groepen van 3 of meer personen die overlast veroorzaken of zich bedreigend of intimiderend gedragen, kunnen nu door de politie als gehele groep worden aangepakt. Het samenscholingsverbod is een zwaar middel, maar het is door de politie eenvoudiger te handhaven dan bijvoorbeeld een gebiedsverbod. Burgemeester Hans Gielissen heeft het verbod ingesteld vanwege toenemende overlast van jongeren en drugshandel. Bewoners aan de zuidkant van het centrum klagen er al een geruime tijd over. De veelal oudere bewoners durven bijna niet meer de straat op, zeker niet in de avonduren. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Zaterdagavond om 7 uur is er een eerdere editie van Venray van Toen te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht worden enkele onweersbuien verwacht. Daarbij wordt het 16 graden. Overdag blijft het droog en wanneer de zon doorkomt wordt het 25 graden. Ook zondag blijft het droog en blijft het kwik op 28 graden steken. Ik wens u een fijn weekend en tot de volgende keer.